In het Weerterbos zijn vroeger bomen geplant voor de papier- en meubelindustrie. De natuur die telde eigenlijk niet mee. Het leverde veel hout, maar weinig moois op. En dat is nu op plekken nog goed te zien. Ik zie heel veel bomen, heel veel gras, heel veel struiken. Er moet veel leven in zitten, denk ik dan. En toch zeggen jullie, dit is een dood bos. Ja, een dood bos vol met energie. En we hebben hier een vrij jong bos, ongeveer 25 tot 30 jaar oud. Bossen die wij doorgaans op deze manier in ons eigendom krijgen. En hier hebben wij nou nog heel veel werk aan de winkel de komende jaren om dat gevarieerd te krijgen. Maar waarom is dit een dood bos? Het is daar doods aan? Het is niet doods, maar wat je ziet is dat je één grote zee hebt van alleen maar stammetjes. En daarbovenin eigenlijk alleen maar topjes met groen. En die bomen, die, als die geplant worden, met heel veel stuks bij elkaar, die groeien bij elkaar helemaal zachtjes omhoog en dan staan ze allemaal tegen elkaar aan. En dan gaan wij er af en toe een paar uithalen. En die bomen die krijgen ruimte. En wij gaan zoveel ruimte geven door ze op een enig moment ook aan de bodem weer licht te geven. En dan komt het licht voor andere soorten struiken. Denk aan een vuilboom, denk aan allerhande soorten heides die daar dan onderin in die bodemlagen nog weer kunnen gaan groeien. In dit bos zie ik overal greppels. Hè? Die zijn volgens mij niet voor niks aangelegd, Jos. Nee, je hebt greppels in bossen die vaak functie hebben, maar niet zomaar zinloos. En de greppel waar jij nu staat in dit bos, hebben ze de greppel aangelegd voor bodemverbetering. Om het bos uiteindelijk beter te laten groeien. Ik ken ook hier in de omgeving greppels die ervoor zijn om water af te laten. Dus er zijn twee verschillende functies die je toch in deze omgeving zou kunnen tegenkomen. Maar hoe wordt die bodem dan verbeterd? Als je de bodem pakt en je graaft in de grond, dan zie je dat de bovenste laag zwarte grond is. En die zwarte grond, dat is vruchtbaar. En die vruchtbare grond, die hebben ze hier aan de bovenkant van de greppel neergegooid. Deze grove den heeft aangevoeld dat hij toch weg moet, sandersdaags, hè? Klopt. En wat je dan ziet is dat er meteen een mooie open plek in het bos ontstaat. En wat er meteen de plek is voor de nieuwe soorten die erin komen. En je kunt zien aan de buitenkant, hè, met de den, hoe oud die is, begrijp ik. Ja, hoe dan? Dan praat je over grove den. En die grove den die heeft takkransen. En die takkransen, deze verschillen, als je dit ziet, van ja, dit is één jaargang. Dus je kunt eigenlijk zeggen van als je dit bij elkaar optelt, dat dit bos ongeveer 30 jaar oud is. Hier hebben wij het begin van het beheer gemaakt nadat wij eigenaar geworden zijn van deze terreinen. En wat gebeurt is, die bomen die zijn enorm kort bij elkaar geplant. Vervolgens moet je beginnen met dunnen. En de eerste dunningsbaan is hier met een machine doorheen gezaagd. Want bosbeheer is niet iets wat je zomaar elk jaar even langs komt schoffelen. Nee, wij gaan hier gewoon een periode in van meer dan 50 jaar om het beheer om te vormen naar een wat natuurlijker bos. En dat is het ingrijpen in een bos wat af en toe verstorend lijkt, maar wat het niet is, omdat daar een filosofie achter zit. Op een andere plek zijn jullie al een stapje verder. We zijn op een aantal plekken al een stuk verder en dat wil ik je graag laten zien. Het duurt tientallen jaren voordat dit monotoon stuk bos rijk gevuld is. Op andere plekken werden dergelijke stukken productiebos al veel eerder aangepakt. Straks het resultaat.